Maar het is een museumstuk. Ja, wil je nou naar de finale of niet? Drie spelers, drie challenges. Wie wint 250 euro? Goedemorgen. U heeft een speciale fit-tour gewonnen. Ja. Kunt u voor mij even het geluid proberen? Ja, hallo, je zit in de Silent Quizco en niemand mag weten dat je meedoet. Als je mee wil spelen, maak dan nu het geluid van een trein. Tjoeke, tjoeke, tjoeke. Nou, tjoeke, tjoeke, tjoeke of zo. Je mag weer terug naar buiten, maar let op, niemand mag weten dat je meedoet. Ik moet even terug naar de andere treins, weer even wat bekijken. Ik ben zo terug. Gaan jullie nog eventjes daar naartoe? Ja. Jij kan deze aflevering ook 250 euro winnen. Blijf kijken, want na de finale stel ik jou een vraag. Hier komt je eerste challenge. Onder die witte borden zie je al kist staan. Ik zie hier een stationspet. Er zit een plaatje in. Zo'n stopbordje. Dan heb je denk ik wel een flauw vermoeden wat je moet gaan doen. Ja, ik ben bang van wel. Het Spoorwegmuseum heeft een echt treinstation. Jij mag alle reizigers uit die trein gaan tegenhouden. Oké. En met de rode kant naar voren, hè? De rode kant is de stopkant. Oh ja, oh ja. Hier komt jouw vraag. Dit is één station, maar hoeveel stations zijn er in Nederland? Zijn dat er meer of minder dan 350? Meer? Er zijn meer stations. Ik denk meer. Dat is helemaal goed. Je mag door naar de volgende ronde. Met z'n allen juichen. En je mag de mensen doorlaten. Ja, u mag door. Yay! Ik zie talent voor een conducteur hier, hoor. Ja. Ga naar de truck waar vroeger vracht mee werd vervoerd. Je ziet drie dozen daarin staan met daarop drie verschillende jaartallen. Eerste doosje 1737. 1839. 1914. Jouw vraag is... Wanneer reed de eerste trein in Nederland? Kies de juiste doos en ontdek of jij door bent naar de finale. Dan ga ik, denk ik, voor 1839. Maar gaat niet open, hoor. Moet ik hem open scheuren? Ik zie een hamer en een bril liggen. Maar het is een museumstuk. Ja, wil je nou naar de finale of niet? Dan moet ik hem kapot maken. Oké. Okay. Oké. Okay. Je zit in de finale, staat er op het briefje. Gefeliciteerd, je zit helemaal aan route. Yes. Yes. Ik zit in de finale. Woehoe. Je 250 euro ligt opgeborgen achter slot en grendel in deze kist. Je kunt de code van het slot vinden door een puzzel op te lossen. De puzzel zit verstopt in het kantoor van treinontwerper Longridge. Je krijgt 30 seconden om de puzzel te vinden, het op te lossen en het slot te openen. Oké. Okay. En die tijd gaat nu in. Succes. Hier heb ik er één. Tempo, tempo, tempo. 1, 2, 3. Heeft u ze allemaal gevonden? Neem nu stukken mee, neem ze mee. Waar moet ik heen? Is dat een kist hier? Ja, naar de kist, naar de kist. Schiet op nog 20 seconden. De treinen, 3 keer is 150, 1 trein is 50. 1 klok is 100 en 1 ding. En de pet is... Nog 15 seconden, schiet op. Ik ben dus goed in hoofdrekenen, hoor. Tempo, tempo, tempo. Pet is dan 250 plus 60 is 10. Ik heb geen idee, ik begrijp het niet aan. Ja, Wayne, als je er echt niet uitkomt, dan moet ik het helaas fout rekenen. Ja. Je hebt geen 250 euro gewonnen. Nou ja, kan gebeuren, maar niet uit. Het is dan 260 volgens mij. Nee, 160. De oplossing is 140. Nog 5 seconden. 6, 0. Nee, ik heb hem niet goed. Oh, Tamara, de tijd is op en je hebt het niet goed. Helaas. Er stond een min in plaats van een plus. Oh nee, wat dom. Oh, jammer. En dan? Ja. Hij is het goed. Ja, gefeliciteerd! 250 yes. euro! Ja. Gefeliciteerd! Dankjewel! Hartstikke goed gedaan, hartstikke goed gespeeld! Ja! Zoals beloofd heb ik natuurlijk ook een vraag voor jou. Die vraag luidt, hoeveel conducteurspetten waren er te zien in de puzzel? Je kan natuurlijk even snel terugkijken voor het antwoord. En laat dat antwoord achter op bankgiroloterij.nl/quiz. En wie weet win jij 250 euro. Je kan daar ook zien wat voor leuke dingen je nog meer kan doen met je Bank Giro Loterij VIP-kaart.